Onze grootste wens was om het museum aan het Museumplein te leggen. De hoofdingang van het oude gebouw is aan de Paulus Potterstraat. Dat betekent dat het gebouw eigenlijk met zijn achterkant naar het Museumplein altijd gestaan heeft. Door een deel onder de grond te stoppen en de rest op te tillen hier boven ons. En het plein dus gewoon tot de achtergevel van het oude gebouw door te laten lopen, hebben wij het Museumplein eigenlijk maximaal vergroot. En een subplein aan het grote plein als voorplein voor het stedelijk gemaakt. Wij hebben niet zozeer een iconisch gebouw willen maken als wel een superorganisatie. Van buiten naar binnen door laten lopen van dat Museumplein. Hebben we vooral alle publieksfuncties hier op dat plein en aan het plein willen combineren. Waardoor de rest van het gebouw, de oud- en de nieuwbouw, één groot museum is. En verder hebben we de binnenafwerking van de oud- en de nieuwbouw hetzelfde gemaakt. Dus er zitten dezelfde pakketvloeren, dezelfde oplossingen voor de wanden, dezelfde oplossingen voor de lichtfilters in de plafonds. Waardoor als je binnen bent, je dat niet merkt. Het enige waaraan je merkt dat er iets nieuw is, is de grote gele roltrapbuis die hier achter zichtbaar is. Die dus binnen een directe verbinding maakt tussen de ruimtes hierboven en het kelderniveau. Op een manier dat je niet dus weer de entreezone kruist. En je dus niet van het een naar het andere gebouw kan. Wat we niet wilden was een los paviljoen of een losse uitbreiding maken. Terwijl we andersom in het uiterlijk van het gebouw het juist heel bewust wel los hebben gehouden van het oude. Maar intern, in de plattegrond en de doorsnede is het één groot museum geworden. Terwijl buiten kun je zien dat één is uit 1895 en dit is uit 2012. Wij hebben de bijnaam Badkuip zelf bedacht, omdat wij er zeker van waren, en ja, dat is ook eigenlijk wel goed, dat het gebouw een bijnaam zou krijgen. Het lijkt ook echt op een badkuip, omdat je hier die schuine kant ziet en de pootjes waar die op staat. En hij is helemaal glad. Dat deze vorm en het wit zijn van het gebouw als een voortzetting van het wit van het interieur wat Sandberg ooit, waar dit museum beroemd door geworden is, door het wit schilderen. Dat de elementen zijn waaraan je onmiddellijk ziet dat dit het museum voor moderne en hedendaagse kunst is. Er staat een zwarte toren naast het gebouw. Je zou kunnen zeggen dat het enige nadeel van het ontwerp wat wij gemaakt hebben is dat er geen servicekant aan het gebouw ontworpen is. En dat betekent dus dat er eigenlijk nergens een zij- of achterkant aan dit gebouw zit, omdat deze drie kanten helemaal publiek op het Museumplein en op de Van Baerlestraat gericht zijn. En ja, in die toren zitten dus een aantal dingen die we anders in een zijingang van het gebouw hadden. Maar daarvoor hadden we veel te veel ruimte op moeten offeren. En zou er een rotkant aan het gebouw gekomen zijn. En ik hoop dat het gelukt is om het museum te vergroten en er niet een museum met een paviljoen naast te maken, waardoor je altijd keuzes zou moeten maken. Of het hier is, als je er doorloopt, op de verdieping bijvoorbeeld, merk je niet of je in het oude of het nieuwe deel bent. Gezien mijn verleden, mijn vader heeft hier 20 jaar de catalogie gemaakt, is het voor mij natuurlijk wat dat betreft wel heel bijzonder. En het Kunstmuseum van Nederland maken is natuurlijk ook gewoon een fantastische opdracht.